Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma liet beelden zien die het vroeger maken binnen in het programma Van Gewest tot Gewest, wat van de nationale televisie kwam. En waar die van jongetje 64 tot aan 2004 allerhande reportages ik over Friesland verscheen. En dus ben we aan de keukentafel bij Johan van der Seeskoot, want die helpt dus altijd een beetje bij het vertellen over die reportages die het maken binnen, omdat er de meeste zelf maken had. Hij is in jongetje in 68 in het dienst kwam van Gewest tot Gewest. En achteraf bleek dat die ultieme doel al te wezen. Dat wist ik eindigen. Ja, ik had er 24 jaar werk en ik ben net weer verloren. Nee. Ik werk al bij dezelfde baas. Want de Rono, dat voer onder de NRU. Ja. En toen kwamen we naar de NTS, maar die in dezelfde mensen, dat die hetzelfde bedrijf. Ja. Vond je het mooi werk? Ik vond het prachtig werk, ja. Maar wat lutst die nou het meest om? Nou, het feit dat in die provincie niet bleef koerst en toch aan een landelijk programma met aan koerst. Dus mijn werk weer voor een pad in Friesland en voor een pad in Hilversum. En dat maakt dat is op beide plakken kamst. En toen ik bij de Rono werkte, wist altijd in Friesland. Of nou, dat weer raar, want ik moest in Greens rennen en de reportages in Friesland laten zien. Maar nee, dit weer op beide plakken bezig. En helemaal zelf bepalen was die eerst. Ik hier de redactie aan huis. Dus ik hoorde net op een redactie te zitten. Ik koer van huis uit, koer ik het al in. Wat vind je nou de voornaamste onderwerpen die dingen? Eigenlijk alles? Alles. Ja, alles. Van alles wat. Ja. Dus kom je in Friesland, alles in Friesland had met wetter te krijgen. Dus kom je heel vaak op het wetter. Je komt vaak op het wetter, ja. Nou, laten we dadelijk eerst een reportage in de 1974, die had toen dus net maken. En die gaat over de Brekkenpolder bij de Lemmer. Dat we doen aan een eiland, zeg maar. Ja. Moesten mensen mij een ponsje oor en zo. Maar nou had mij maken dat letter bij elkaar kwam. Dat je dat er een bregen weer. Ja. Daar heb ik geen reportage over gemaakt. Nee. Want dat wist ik nog net eens. En als je dan zelf zo'n reportage maken hier is, dan ziet hij dat meer in het geheugen. Zeg je wel, nee? Had dit een oud jongen? Dit heb ik net jongen. Nee. Want ik hier doe nog geen televisie. In 1964. Nee. Dus ik heb pas televisie gekocht. Doet dat van gewest tot gewest met z'n erom. Maar wij hadden het wel eens makkelijker. Hey, had dat wel zo? Nee, toets dat in en dan sjorst het. Maar dat je doet net zo zelf. Nee. Ik weet dat Rink van der Velde die had ex-solliciteerd bij van gewest tot gewest. Doet ze in 1964 een man van het noorden. En Rink die kwam in leren jas bij de man in Hilversum. En die vregen ze nou wat vind je van dit programma? En toen zei Rink, ik ga geen televisie. Ik had er ook nog nooit naar zien. Dat is misschien niet de reden dat het net worden is. Maar dat had dus in 1964 doet ze dus een man van het noorden zocht. Want ze dachten in het begin, nou één man kan het hele noorden wel doen. Dus, zijn we hier. Ja. Nou, wij showen even naar die reportage in de Brekkenpolder. Hij is van 4 februari 1964. En je show een hele mooie beeld. En je show een mevrouw en die mat een tekst vertellen. Wordt net interviewd. Mevrouw Atsma. Maar mee misschien. Ja. Nederland is het dichtstbevolkte land van Europa. Dat is algemeen bekend. Maar als we eens een kijkje gaan nemen in Lemmer, de havenplaats van de zuidwesthoek van Friesland, dan merken we niets van deze grote bevolkingsdichtheid. Rustig ligt hier deze Friese plaats. Nog verstilder liggen de lage landen rond de Lemmer. Het eenzaamst van al ligt evenwel de Brekkenpolder. En dat is niet zo verwonderlijk, want de Brekkenpolder is, hoe vreemd het ook mogen klinken, een eiland. Op dit merkwaardige eiland staan 10 boerderijen al meer dan 50 jaar. Vanaf het moment namelijk dat deze polder door baron van Welder en Rengers tot ontginning werd gebracht. Sindsdien zijn de landbouwmethoden verbeterd, maar het eiland bleef een eiland. Dat wil zeggen zonder waterleiding, zonder gas
en met een beetje elektrische stroom. De wegen waren al slecht en ze zijn nog slechter geworden omdat er buizen zijn gelegd die het leidingwater naar de boerderijen brengen. Mevrouw Atsma, presidente van de Christen-Vrouwenbond afdeling Lemmer, weet wat het betekent eilandbewoonster te zijn. Ja, we wonen daar dus erg afgelegen in die Brekkenpolder. Het is de dichtstbijzijnde plaats waar we dan ook meest op zijn aangewezen. Met bijvoorbeeld daar zijn de winkels enzovoort. Dat is Lemmer. En het is ongeveer een uur gaans. Als we zouden moeten lopen, zou dat een uur zijn. We kunnen dat ook met de fiets doen. Maar dan moeten we dus in een bootje worden overgezet, omdat het water helemaal om de Brekkenpolder heen ligt. Met dat bootje, dat zijn dan melkboten, 2 melkboten varen er nog steeds. Maar met dat bootje gaan we zondags ook naar de kerk. En elke dag gaan de kinderen daarmee naar school. 'S Morgens vroeg gaan ze natuurlijk al van huis, dan is het nog 's winters vooral, is het nog donker. Dan 's morgens om ongeveer 8 uur. En 's middags om 3:30 komen ze weer uit school vandaan. En dan gaan ze weer met hetzelfde melkbootje mee terug. Dat is een heel gezellige reis voor die kinderen. Natuurlijk wordt er wel eens gevochten onderweg. Maar er worden ook wel eens spelletjes gedaan. Ik geloof eigenlijk dat ze het wel heel gezellig vinden. Zouden ze met de fiets gaan, dan is het natuurlijk heel iets anders. Zijn er meer gevaren ook? Nee, dat melkbootje, dat is werkelijk nog niet iets wat nou zo vreselijk erg was. Misschien als straks de weg er komt, dat het voor de kinderen nou eigenlijk zo gezellig nog niet is om naar school te gaan. Alleen, voor de moeders wordt het misschien beter. Zij weten dan meer precies wanneer de kinderen thuiskomen. Ze kunnen misschien zelfs ook nog in de middag naar huis gaan, als het een beetje wil. Zo vaart de jeugd na schooltijd huiswaarts. Ze kijken wat naar buiten. Ze lezen wat. Of ze maken vast wat huiswerk. Het einde van de reis is in zicht. Het is voor de moeders in de Brekkenpolder natuurlijk altijd een extra belasting, want die moeten altijd 2 keer voor warm eten zorgen. 'S middags voor de man en personeel of de grotere kinderen en 's avonds weer voor de kleinere kinderen die nog naar school gaan. Zo komen ze thuis, iedere dag. De nieuwe generatie, waarvoor het studeren door het afgelegen wonen een hele opgave is geworden. Maar er komt verandering. De Brekkenpolder wordt gemoderniseerd. Er komt waterleiding, gas en meer stroom. Er komt ook een nieuwe weg, voorwaar geen overbodige luxe. En dan niet te vergeten de verbinding met de vaste wal. Nog vaart de 72-jarige ponbaas Venema zijn pontje dag en nacht heen en weer. Hij trekt het met zijn sterke handen langs de plaats waar de nieuwe brug in aanbouw is. Wat zal de toekomst voor hem brengen? Maakt hij een kans om zijn grote wens in vervulling te zien gaan? Bruggenwachter worden?
Nog enkele maanden en de brug naar de vaste wal zal in gebruik kunnen worden genomen. En daarmee zal voor de Brekkenpolder de weg zijn geopend naar een nieuwe toekomst. De Brekkenpolder in 1965. Dan later kwam stroom, kwam gas en er kwamen bregen in. Dus zeggen in het begin al een beetje van in de reportage. En er konden later auto's doorheen komen. En toen was alles weer normaal. Ik van die boeren in die buurt. Dan gaan we naar een heel andere situatie. Had ik mijn wetter te krijgen en dat is Jennewoud. Nou had Jennewoud is altijd een plakje, daar ging je als verslagjouwer heen. Want dat had iets. Wat had dat dan? Ja, dat weet ik niet. Maar ik heer dat echt. Leuk begin naar Jennewoud. En op een of andere manier sprutst dat om. Waarom weet ik niet. Want vreemde Jennewoud is dus een recreatieplak. Lijkt er mooi. Maar de grut skipvaart die naar Drachten mat er langs. Dat is lastig. Het is 1988 en al die grutte skippen, en die worden hult die grutter en grutter, dus naar de 86 meter en later zelfs naar de 110 meter, die matten oer dat neerzige, lietse Jennewoud heen. En dan komt er het plan. Dan zullen we eerst naar Piebewest. De Fokkersloot, een kanaal vlakbij Eernewoude in Friesland. Zo nu en dan vaart er een groot vrachtschip voorbij. Dat betekent meteen oppassen geblazen voor de talloze recreatiebootjes. Want Eernewoude is een watersportcentrum en wil dat graag blijven. Daarom zijn de inwoners van Eernewoude beducht voor toename van de beroepsvaart. Piebe Wester, campingbeheerder daar, heeft een alternatief kanaal bedacht. Dit is de bestaande vaarroute over Eernewoude. En dit zou het nieuwe tracé kunnen zijn. Van Begemeer door de But, de Hoge Warn, naar de Hooidammen. Maar dat is er niet. Dat is er nu niet. Nee. Dat moet dus helemaal gegraven worden. Dat zou een nieuw kanaal moeten worden. En nou heeft het ook al een naam, heb ik begrepen, hè? Ja, een of andere grapjes die heeft het Piebe-Grietkanaal genoemd. Dat ben ik en mijn vrouw dan. PG-kanaal, Prinses Margrietkanaal. En dan komt het daar associeert een beetje, ja. Ja. Hoe vindt u dat? Dat vind ik grappig. Heel grappig, ja. Maar belangrijker is dat het er komt, denk ik, hè? Het belangrijkste is dat het er komt, ja. Daar gaat alles om. Drachten heeft een industriehaven. Die moet op den duur bereikbaar zijn voor grotere schepen. Het provinciaal bestuur van Friesland wil alvast veiligheidsmaatregelen treffen op de bestaande vaarverbinding naar Drachten. Het kanaal langs Eernewoude, waar veel recreatievaart is. En dat is inderdaad gevaarlijk. Heeft u wel eens gevaarlijke situaties meegemaakt? Ja, ik heb wel eens een keer een BM'er aan het klipanker gehad, dus die heeft nog voor mij langs kruist en zo. Hè. Die bleef dus met zijn wandje achter het klipanker haken. Hè. U kunt ze niet zien, hè? Nee, een bepaalde afstand, dan ben je ze dus kwijt en dan moet je dus een klein beetje in de gaten houden, hè, waar ze zijn. Hè. Dat noemen ze de dode hoek, geloof ik, Ja, hè? dat is de dode hoek, dat is vanaf de kop, over de kop heen zien op het water natuurlijk. Hè. Hoe groot is dat nou ongeveer? Nou, dat schat ik op 200, 250 meter, zoiets. Als er nou vlak voor u in zit, hè? In hoeveel tijd kunt u dan langzamer of helemaal tot stilstand komen? Nou, als je dus gewoon normaal in de vaart bent, dan duurt het wel 500 meter voor je weer goed stil ligt meestal. Hè. Wanneer wij deze vaarweg dus veiliger maken, een goede verkeersregulering, zodat er maar van één kant af verkeer kan komen. En daarnaast dus ook de maximum vaarsnelheid beperken, dan denk ik dat dat alleen maar gunstig is voor alle gebruikers van de vaarweg. Dat is dus wat de provincie in eerste instantie wil gaan doen. De veiligheid verbeteren. In het dorp zijn ze er niet gerust op. Is het niet een eerste stap naar een druk vaarwater dat recreatievaart onmogelijk maakt en een belangrijke bron van inkomsten doet verdwijnen? Het grootste deel van de dorp is afhankelijk van de recreatie. No?
En die, ik denk dat het bedrijf nog wel sluiten kennen. Denk je dat het zelf hier komt? Daar ben we wel bang voor, ja. Zou je net op tijd maatregelen nemen, of je maar teruggaan wat de bedoeling is, je moet het nou al keren. No? Want als er één keer in geïnvesteerd wordt, dan kan je eigenlijk net weer waarom. Dus wij zeggen van investeringen die ze doen willen, dat het alsjeblieft in het Nijenkanaal. Ja, wat is dat? Wat geven we nu uit? We hebben een begroting gemaakt van 7 ton om een aantal echte hele vervelende knelpunten die in die vaarweg zitten eruit te halen. Wat is 7 ton op een bedrag van 50 miljoen? Wat toch nodig zal zijn om een alternatieve vaarroute voor de beroepsvaart te gaan maken. Hier, meneer Wester, zou het alternatieve kanaal moeten komen, hè? Ja, volgens mij in dit gat, als we zo door de beurt gaan, ten zuiden van die molen, dan gaat het recht door de Hoge Warren naar de Hoordammer toe. Dat is de kortste weg. Dat kunt u nou wel makkelijk zeggen, maar dat is nogal wat, een nieuw kanaal graven. Ja, maar het is ook wat als je een natuur- en recreatiegebied vernielt. Dat is ook heel wat. Daar zijn we zuinig op hier in Friesland. Het is van grote economische waarde voor Friesland. En daar mogen we niet onzorgvuldig mee omspringen. En als er nu toch wat moet komen, dan is dit het beste alternatief. Maar het is land van boeren. Dat moet allemaal aangekocht worden. Ja. Dat zit erin, ja. En dat kan, denkt u? Ik veronderstel voor wel, als de overheid een rijksweg aanlegt, dan moet er ook grond aangekocht worden. Nou, dat is hier ook zo. Als ik daar zelf naar kijk, dan zeg ik, nou, ik vind het wel aardig. Het spreekt mij in zekere zin wel aan, omdat je heel nadrukkelijk een scheiding krijgt van de beroepsvaart en de recreatievaart. Maar als ik dan zeg van het financiële plaatje wat je daarnaast moet leggen, van nou, ik reken dat je dat toch in de orde van een 40 miljoen terecht zult komen. En dan eens kijkt naar hoeveel gebruik er dan van die vaarweg voor de beroepsvaart gemaakt wordt. Dan vraag ik me af of dat enigszins verantwoord is om zo'n uitgave te doen. Het zou zo mooi kunnen zijn. Het alternatieve Piebegrietkanaal. Hier, door dit land, moet het gaan lopen. Voordelen: geen gevaarlijke vermenging van beroeps- en recreatievaart, een veel kortere verbinding met Drachten en geen bedreiging van het natuurgebied bij Eernewoude. Dat nieuwe kanaal, dat zou een uitkomst wezen. Want als die grote schepen die wat ze in het hoofd hebben, ik meen van tot 2.500, 3.000 ton, dan gaat de hele recreatie die krijgt er last van. Want die grote schepen die zuigen die kleine boten allemaal onder. U bent er dus niet zo voor? Och, voor het nieuwe kanaal wel. Maar dat ze dit oude kanaal uit willen baggeren, dat mag op mij die kant wel op. Maar hier bij Eernewoude niet. Aanstaande dinsdag komt de beveiliging van de vaartverbinding met Drachten in Provinciale Staten van Friesland aan de orde. Eernewoude is bang dat als nu ja gezegd wordt, later de verbinding met het natuur- en recreatiegebied in de buurt te verliezen. Zomers voor de zeiler en 's winters voor de schaatser.
Nou, het is nog zagen, zelfs deze reportage waar maken in jongetje 88 en eigenlijk kan je wel zeggen dat er helemaal niks veranderd is. Hè? Het is nog precies zo in ja. Alleen de skippen ben groter worden en die maakt daar nog altijd los. En eigenlijk is dat iets, ja, als je daar op een kant staat, dan denk je van dit mag niet. Nee, dit kan niet. Nee. Maar het kan. Ja, nou ja, mevrouw Bruinsma, de deputaire, die zei het kost 40 miljoen goenen. Wat zou het nou kosten om een verbinding op Grauw te maken richting Drachten? Nou, 100 miljoen euro. Dus, minimaal, ja, denk ik. Ja. Ja. Dus dat wordt nooit wat. Nee. Maar de ellende is ik dat zodra het ijs is, word je in Jennewaard rijden. Want er zijn ook marathonrijders op het waterkamp staan. En als het ijs wordt het natuurlijk helemaal mooi. Maar dan komen nog heel lang die grote skippen want die moeten varen. Ja. Maar er is in die tijd ik wel zijn van eigenlijk zo Drachten hulling in skipveer meer aan maar daar. Ja, dat had ik ook wel gezegd. Ja, en krijg je dan zo'n ken oerhits meesken dat soks dan bepalen? Dat weet ik niet. Nee. Ik denk dat door dus net om. Blijkbaar dus net. Nee. Maar het is wel hartstikke zonde natuurlijk vanwege Jennewaard. Nou goed, geweldig in beeld bracht, want dat vond je mooi, hè? Even film. Ja, even mooi. Mijn piep even naar de volgende sleet en de demalons en dat beeldenmeidje. Ja. Want dat is televisiemeidje, beeldenmeidje? Dat is echt televisiemeidje. Ik bedoel, televisie is voor mij, het mooiste televisie is live. Dat is het mij beleefd. Maar als het dan meidje was, dan moest ik van het medium gebruik maken. Dus dan moest ik goed zien laten. Ja. En mooi zien laten. Ja, wat je vroeger dien, wie je mensen interviewen en er wat beelden omheen maken. Ja. Je mag weinig maken door alleen maar om een beelden wat dienen. We hadden wel die. We hadden een serie Dwarpen gehad. Dat we alleen maar beeld maken. Maar dat is waarom doen we dit? Jean Fudden dat wie vlak van mijn tijd. En maar als dan een mooie plakje is, nou dan is Jean Fudden is bijvoorbeeld een prachtig plakje. Maar dan vertelt ze geen verhaal. En waarom doet dat dan? En dus dat dienen we dan echt maar net. Jean Fudden, het zal zonder mis in het archief van Beeld en Geluid zitten met deze reportages van gewest tot gewest uitkomen. En dan laten we het hem grif nog een keer zien. We zijn in elk geval, en dan is het nog net al Safir, maar dan laten we orenreportages zien na je weekend weer met het programma Gewest Friesland.